voor met die lamp. Ik heb geen lamp. Oké, gaan we. Hier. Onze grootste mat van de hele Het is gewoon, je gaat vanmiddag overtreffen, jongens. Het is knetter in graf zo. Ja. Het raketpower. Oh, dat gaat wel even duren. SPSS is bij. Dan gaan we zien of het werkt. Nou wordt hij dood.